je gauw naar dit verhaal. Tomke is ziek. Of net. Tomke lijdt op een bank. Onder een tekkentje. Tomke is ziek. Hij had een zere buik. En een warme holle. En hij kan daarom net naar juf Klaske. Hoe is het met jij, Tomke? Bist nog ziek? Net verklappen, Romke. Ik ben net ziek meer. Ik ben helemaal beter. Maar waarom luistert dan nog op een bank en kiest zo net naar juf Klaske? Cornelia die is alleen voor mij als ik ziek ben. Ze leest me voor. En ik krijg een protte kroepjes. En lekker eten en drinken. En ijslollies. En ik ben volle lange met de iPad. Ik zit op een bank met haar in een tekken. Ik vind het echt wel gezellig als toch hield niet in de hoes best. Ik zal niet het zeggen, Tomke. Cornelia komt de kamer in. Oh, Ze aait Tomke oer de holle. hoe is het met mijn mansje? Oh, de zuster gelukkig al een stuk beter uit. Toen had ik net zo'n rede kleur meer. Ik denk dat je alweer beter bent. Nou, ik ben nog ziek, Jer. Mijn buik tot zeer en ik hoek geen koekjes. En ik ga wel echt nog een warme holle. Nou, ik vind toch echt dat je er weer heel zoen uitjust. Nou, aanst de kleren maar gewoon en even naar boeten daar. Ik vind dat Tomke nog net beter is, Jer. Hij was het nog zo. Oh ja, Cornelia gaat naar de keuken. Ze liet het door een beetje even staan en loert om het hoekje. En wat shot ze daar? Oh, lekker. Tomke eet gauw 2 koekjes uit de koektrommel. En Romke had er ook al een op. oh, wat een lietse boef die Tomke. Hij had heel een zere buik meer. Oeps. Cornelia, Vieters toch. Er werd heel zo'n uitjes, Tomke. Dat matta is net. Ja, wat maakt een dwang, Romke? Ik wil nog net beter wezen. En wil ik de hele dag bij die? Ik weet wat, Tomke. Thomas er weer ziek uitzien. Hoe maakt dat dan, Romke? Ik hel je die verfdozen op. Maar eerst toch ik die hierkestroggelkoor. Zo, sa. Nu liek het al heel ziek. Romke sloept naar Tomke zijn kemmeke en pakt de vervendozen. Cornelia shot hem gaan. Je moest even stilzitten, Tomke. Dan verf je ik reden vangen bij jij. Ja. Dan best ziek. Hast koorts. Ik toch nog een beetje blauw onder die egen. Zo. En worst ik stipjes, hè? Nee, rede wangen is al goed. Oh, opzitten. Opzitten met een keer Cornelia. Romke stopt het gouden vervendozen onder de bank. Krek op het iet. Oh, Tomke. Ik zag het al. Zulke rede wangen. Oh, du bist nog volle zeker geworden. Ja, en Tomke had koorts en zijn buik toch nog zeer? Kun me lekker lezen, Tomke. Ik lees daar aanst wel een mooi verhaaltje voor. Net de volle beweging, hè? Nee, dat is net goed voor die buik. Nee. Cornelia verdwijnt weer naar de keuken. Ze shot weer stiekem om het hoekje van de deur. Cornelia, die had niet in de gaten. Waar is ze nou, Romke? In de keuken. Hoe zag? Ze kunnen dus net jaren, hè? Nou, ik verveel me zo. Hield iets onder dat tekkentje. Ik wil even springen. Ineen gaat de bellen van de voordeur. Tomke shit weer onder zijn tekkentje.
Hij het Cornelia praten en een vrouwenstem. Waar zou dat wezen? Sjoris, Tomke, ik ga hier ziekenbezoek voor mij. Juf Klaske. Hoi, Tomke. Nou, ik zag wel dat Stoon nog heel ziek wist. Sokken rode wangen van een koorts en een zere buik. Nou, dat is waspietig. Ja, want morgen is er feest op het Pieterboortesplak. Van juf Klaske, ha je die? Ja. En dan bakt juf Klaske pannenkoeken en dan krijg je bijna een ijskool. Ja, wat sneu nou. Dat is nog sassiek. Dat is haar net komen vanzelfs. Wat, jij Tomke daar? In een mooi feest op het Pieterboortesplak? Ja, Met pannenkoeken en ijskoos? ja. Daar moet hij wel hinnen vanzelfs. Ik moet even heel nodig pissen, Cornelia. Oh, Tomke giet als een hazesafvlug naar de badkamer. Hij pakt een washandje en chippen en zet de kraan wiet open. Hij rost en rost. Alle verven mat van zijn snuit. Oh, toen nou. Cornelia en juf joggen stiekem even om een hoekje en gaan dan gauw weer voort. Ja. Als Tomke klaar is het een grote bende in de badkamer. Sa. Nou, ik ben helemaal net ziek meer. Ik ben weer helemaal beter. Maar dat is geweldig, Tomke. Dan kerst ook echt naar het feest. Morgen. Ja. Hoe kan dit nou zo gauw? Nou, ik weer zo blij dat ik je verzeg. En nou, doe wie het samen hoor. maar ik denk dat er eerst de badkamer even schemaatje maakt. Ja, ik denk het echt. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.